Ik begin even met Heid. Tjeerd, hoi. Hoi, hallo. Je mag mooi pakken gewoon. Ja, nou ja, ik denk ik mag me toch maar even op mijn poer best zien letten. En ik ga het pak aan wat we met het Nederlandse Politieorkest hadden. Dit is het ceremoniële pak van het Nederlandse Politie. Dus vandaar dat ik me even alvast aankleid had, zouden we na week op het podium zitten. En ik zit hier op een prachtig plakje, want naast mij aan de andere kant zitten de beide dochters, Elske en Femke. Nou, ik ken me intussen beide heel erg goed, maar ik mag toch even vragen, Ronde vaak in dit pak in Hoes om of niet? Nou, net in dit pak, maar hij hier vroeger wel een echt politieuniform aan. Ja. Maar dit pak hier eigenlijk alleen nog gewoon dat er dus met het Nederlands Politieorkest spelen. De reden dat je met z'n treintje zit is net zomaar iets. Vertelt zelf maar even. Fien Woorden, de jong van de Koenmarkt, maar je moet even invullen. Nou, na week trouwens in 4 juni, dan wordt het naar het dorpscentrum van Veenwoorden wordt geopend. Door de wethouder volgens mij. En vanaf vorige oktober tot deze maand en mei is de druk met het werk. Het is nou klaar. En nou ja, daar is een officiële opening van. En daar komt het Nederlands Politieorkest. En samen met mijn dochters Elske en Femke, Siep van de ploeg van de kast. En good old Rinus Gratema, die doet ik nog mee. Dus die ken ik dan ik zelf al een hele tijd. En dat vind ik geweldig dat die beide mannen ik mij doen. En vanzelf mijn eigen dochters. Dat is wel heel bijzonder. Ik denk dat het voor je ook wel bijzonder is, of niet? Ja, want wij vroeg als Lietse Famkes gingen wij natuurlijk wel mee, maar hij het als hij spelen moest. En dan zie je dus naar het grote orkest met al die instrumenten en blaasinstrumenten. En dan wie het wel altijd heel bijzonder om die heid te spelen te zien, maar ook om de muziek te leren en om dan nou zelf mee te doen, is dat gewoon heel leuk. En het is het laatste optreden van Ruusheid, want die gaat met pensioen. Dus wordt vast een bijzondere jongen. Maar jij hebt er niet meer uit. Nou, wel vroeger, maar net op deze manier. We gaan er nooit met dit orkest spelen. Dus dit wordt echt een première, is maar. En het is de bedoeling dat dus is maar de officiële opening wordt van dat plein. En het leuke is, iedereen kan daar komen, want de tagong is vergees. Dus wij hopen gewoon dat hele dorpsplein van Veenwoorden onkomende toonsje echt ramvol staat. En het wordt mooi waar, hebben we al dus kom gewoon een week alle jaar naar Veenwoorden. Dat is een hartstikke mooi feestje. Nou, en prachtig het is, een Siep van de ploeg hier erbij, een compleet orkest. Het is wel net bekend, hè? Ja, daar komt waar nog op. Nee, we zetten aan alles nog in op een ritje. Nou, ze is het toch vast maar even. Nou, het begint om zo'n uur, jongens. Ja. En het wordt dat ongeveer, jij wilt zien, dus de meesten die de orde 1000 werken, die hoef ik niet vrij te nemen wat dat betreft. Nou, we herhalen daar nog even een paar keer. Maar Oskiën. Ja, ik had 36 gedaan en ik ben eigenlijk al stad als actief politieman. Ik mocht dan per die night zien, ik mij eigenlijk nog 2 jaar blowen. Maar ik hier zoiets van, ik had 36 gedaan en heel Nederland trok er als de oeral west. Ik ben er al een tijd mee bezig om ermee op te houden. En ik dacht, toen dat zich voording dat centrum hier in de in mijn eigen dorp, waar ik hier een politieman geweest ben, dacht ik, dit is de kans, dat we zien dat we er een verbinding mee kunnen en dan uiteraard met mijn eigen band, voor de allerlaatste keer op het podium. En dat is slagen en ik nog in eigen dorp en dan mij Rinus en Siepe bij. Dus ja, we hadden er ook rustig zin in. Het wordt een gala-voorstelling. Ja, dat wordt het zeker. Ik denk dat Van Waarden die er al lang over napraat. Nevens mij, nou zeg ik iets wat ze misschien wel ontkennen, maar nevens, sinds de oorlog had net zoiets in Van Waarden best. Ik hou wel van dat soort statements. Ja. Ik jij het wel dat ze er net mee in binnen. Ja, dan bellen ze mij maar. Kom wel goed, dan praat ik alleen met de man. Wij praten straks even verder, want je vindt gitaar en 2 zangeres. Ja, maar doe je het nou net mee dan? Nee, ik meen het met mij, man. Het is al jaren verleden dat ik mij ding, maar... Dat vind ik stiekem dan wel weer jammer. Het weer altijd gezeur van, heid het met oors en het met stariger, het met sneller. Dus nee, ik werk hem er net meer aan. Een echtheid. Ja, daar komt het wel op daar, ja. Ja, dan moet ik wat op mopperen. Letter komt de waardering nog wel, hè? Ja, volgens mij dat ik wel aan hoor. Ja, dat loop ik wel. Dames, wil je me noemen het eerst? Want je moet geen 12 zelfs doen, maar wil je me even spelen? Ja, nou, we doen nou een nummer wat we trouwens net doen. Dat is een nummer wat eigenlijk gaat over het Suskeswezen. Ik had het schreeuwen vlak voor onze theatertour. En wij zijn inmiddels natuurlijk allebei mem, dus de tijd gaat natuurlijk gewoon terug. En daar gaat het nummer eigenlijk over dat wij ondanks alles blijven toch verbonden als zussen. En dat is het nummer wat we nodig gaan gaan. En dan gaan we straks een nummer van wat we na je week doen. Praten we dan nog even over na je week. Ga lekker staan, blijf heel lekker zitten. Dan is het plaatje helemaal compleet wat mij onbelangrijk. Maar ik nog één ding vragen, wat ik altijd vraag. Hoe heet het nummer? Start Again Forever. Just outside of town, 2
just laid down. Your face lights up like fireworks. Our hands so wide we could fly like birds. Fighting over little things, little things, little things that make up like we breathe and sing, breathe and sing, breathe and sing. Tell me a bedtime story. I'm never alone 'cause I got you here. I love you like this. Wanna stay here like this. Everything changes like this, but what remains is this. We'll be together, forever and ever, forever until we start again like this, like this. Life's flashing by like a high-speed camera. We're up in Nashville seeing the Gambler. Was it just last week we would build a tree house? Now 6 little hands are drumming real loud. We'll talk some sense in passing time. Make it go slow, make it mine. Don't fight it, just ride with the light. You'll be forever mine. I love you like this. Wanna stay here like this. Everything changes like this, but what remains is this. We'll be together, forever and ever, forever until we start again like this, like this, like this, like this. Ja. Zo, daar krijg ik nog een piekenvel van. En ook ongetwijfeld high-tech, of net? Ja, ik vind het ik ben altijd zenuwachtiger dan hunzelf. Want ik ben altijd bang dat er wat misgaat. Er komt niks mis, hè? Nee, maar dat zie ik juist direct. Wel juist repeteerd met het orkest. En dan denk ik, wat betekent dat het nog maar goed gaat. En als het maar goed genoeg vindt, van, maar het is altijd wel goed. Maar ja, mij zie ik me dan altijd wel wat zwaarder. Daar ben je ouder voor. Ja. En volgens mij hoort dat nooit meer op. Nee, ik ben er bang voor, nee. En er ben nog wat Parkinson's bij. Ja. Dan ik ben nooit hoor. Ja, dat komt er dan ik. Ja, precies, dat klopt het, ja. Maar het is hartstikke leuk. Dus. Toosje, je zit het zelf wel even. Nee, hele lange tijd oorskiën nemen. Dat lijkt mij, ja. Ja, opluchting of dreig? Beide met je? Nou, ik realiseer het me net goed. Het is krekken dat het gewoon, zoals juist met de repetitie. Nou ja, dat is wie mijn laatste repetitie. Maar ja, wie ik werd gewoon de volgende. En na een week dan is het de laatste keer. Maar ik denk dat het pas achteraan komt. Maar ik ben er al een hele tijd mee bezig. Hè. Ik ben er wel meer dan hier mee bezig om te zeggen, wat wil ik nou? Heel Nederland trok crossfit, vaak naar Boetelaan. En zoals eind september dan doen we mij naar de nationale tap toe. Ze is een hele week in een hotel. Dan moest die ons 8 minuten even een showtje erin. En ja. Nee, ik snap het wel. He, Je lust in je leven, maar aan de andere kant, zo lang dienen, alles al een keer zien, al een keer dienen. Ja, dat is alles al een keer dienen. Ontzettend leuk. Het is een geweldig mooi orkest. Als dat nice niet werkt, in dit geval is politieman dwaankist en de meisjes aan orkest spelen. Ik ben nooit politiemeester. En het is een heel goed orkest. Zit ik meestal mijn conservatorium in. Ja, dat is natuurlijk geweldig dat dwaan mocht eigenlijk zo lang. En ik neem mijn goed gevoel aan. En
wat ik altijd dan een keer hoor, dat is met mijn eigen dochters en dat in ontslagen. En nog in eigen dorp, ik, nou ja, beter afscheid kan je net bedenken. Nee, dat kan ik me voorstellen. Hoe laat wie het ook alweer? Ja, zo'n hoor. Zo'n hoor. Ja, en het is vergees. En dus iedereen die mag komen, maar het wordt echt hartstikke leuk. Dus ik zou zeggen, heel veel woorden en omkreten erheen, net stenen erheen. Ja, precies. Zo'n hoor, want jij het zien. Blijf lekker zitten, want de dames gaan nog even noemen doen. Ja, want en Toonsje doet net Linne, de dames en het Nationaal Nederlands Politieorkest. Siep van de ploeg, dus Elske de Waal, Riens Graten, maar Cool Kids Party, DJ Siep van de Doel is er nog. Dus we kunnen nog even... We kennen nog even van de voetjes van de grond. En we spelen eigenlijk, ik noem eens voor iedereen zo'n beetje. Ik doch, wat we nou dadelijk doen is een noemen van Beyoncé. Spelen we met het orkest, maar we spelen ook een Queen medley. En wat spelen we nog meer? Music. Dus meestal ken ik meisje, want het wordt een soort, nou, een beetje Night of the Proms-achtig gevoel. Dus ja, het is voor iedereen wat wil. Is inderdaad Kids Party, patat voor €1. Ik bedoel... Oh, ik kom. Ja, dat is dan alleen nog voor de band. Oh! Dan meisje van Herren, die bestelt dan een patatje en dan krijgt ze ook een patatje. Dat is... You got a deal. Wat zei je? Ik ga even naar de wald. Wat zei je? Ja, Rien is mij de bugel van Loop den Heer. Dus dat is natuurlijk ook een gouden oude. Ze staan er aan. Dus Ja, dat is een klassieker. die doet er ik nog even. En hij doet ook een liedse conferentie, dus dat vind ik hartstikke leuk. Nee, je mag er gewoon heen. Prachtig mooi waar ik nog. Veel woorden, mooi dorp. Nijcentrum. Praat straks even over die takkomst, want het is druk door met platen, opnames en dat soort zaken. Als je wist, hebben we een noemer. Ja, dat is goed. Welke game dan? Want deze game spelen een Toonsje, hè? Ja, we gaan juist eigenlijk voor het eerst een arrangement van Peter van der Zwaag, vind ik heel leuk. Om dan een noemer te jaren was het Jest en dan komt dat in een orkest en dan gaat dat echt leven. En nou is dan, en nou even alleen nog maar piano, Trofemke, maar Listen van Beyoncé. Listen to the song here in my heart, a melody I start but can't complete. Listen, there is someone here inside, someone I thought had died so long ago. We're part of the same place, the same time. They will not be pushed aside and turned into your own, all 'cause you won't listen. Listen, I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home, and I try to say what's on my mind, but you should have known. Now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I found the voice you gave to me, but now I gotta find my own. You should have listened. There is someone here inside, someone I thought had died so long ago. Oh, I'm screaming out for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own, all 'cause you won't listen. Listen, I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home, and I try to say what's on my mind, but you should have known. Oh, now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I followed the voice you think you gave to me, but now I gotta find my own. Oh, same where I belong, but I'll be moving on.
my own. I gotta find my own. Wow, twee prachtige nummers van twee prachtige dames. Wauw, klinkt goed. Dat mag Tonzi helemaal goed komen. Ja, Elske, plaat voor mij best wel hartstikke druk met opnames, of niet? Ja, ben ik al heel skof bezig. Ik ben inmiddels volgens mij al een paar keer geweest dat we het roer gaan. Maar het lijkt het nou eindelijk zo'n beetje, het einde is in zicht. En de verwachting is na december, dan komt hij echt uit. Dus ik ben er heel blij mee, want dan ja, ben je echt al zo'n skof bezig. En ja, er wisten wat dingen ontverroren en dan gooien ze weer dingen voort. En, maar ja, nu komt het echt vorm. Dus dat is heel leuk. Ja. Maar ik snap je wel, het wordt het goed haar. En dan tot een datum er op een gegeven moment met daar. Maar dan kan het ongeduld begint ook weer te komen natuurlijk. Ja, ik denk vooral van diezelf. En natuurlijk, ja, de Hasseltranskof toe. Dus meestal vreeg ik van, oh, wanneer komt het nou? En ja, inderdaad, soms mag ik gewoon dingen weer voortgooien. En mag het weer opnieuw beginnen. En zeggen ze, nou, dit werkt toch net. Of ik wil iets oors proberen. En ik doe het nou in eigen beheer. Dus ja, dan gaat het al wat langzamer. Dus, maar aan de andere kant, ja, inderdaad, het maakt goed. En dan mag ze tevreden mee wezen. Dus wat is dan een per maand? Toch? Ben ik helemaal maar niet eens. Wordt het een Elske de Walplaat, zouden we die van die kennen? Of maar we heel wat oorswaartje? Nee, ik denk wel dat het, ja, ik bedoel, ja, mijn stem bloot mijn stem. En ik scroll noemers, ik ben natuurlijk orennoemers, maar ja, de ziek is er altijd wel naar nuances in. Ik denk dat ze het in ziekje maakt. Misschien dat ik de volgende keer heel iets oors doe, dat weet ik nog net. Maar eerst dit maar. En ik denk dat het wel absoluut in de lijn leidt. Het zit misschien een beetje tussen die twee albums in. Het had van beide wat rustigere noemers en wat steviger. Dus ja, je mag het zelf maar beoordelen. Ik vind het altijd heel lastig om hoe die zelf... Ja, dat snap ik. Het is niet eigen muziek, het komt er altijd in de hart. En dan, ja, precies. Nou, we jaren het wel. Ja, precies. Ja. Nou, ik kom zeker, als het uitkomt, dan ben ik er. Ja, dat staat op tape, absoluut. Ja. Ik heb nog even Femke daar. Femke, collega, vaak op dit plak, maar dan op de radio en dan jij er in de weken. Bist u nou ook heel druk mij die plaat of wachten ze eerst over de Elske ervan maken? Nou ja, nee, het is echt wel Elske haar platen. Ze nou en dan vreegt ze van, hey, kist even wat koorkens in jongen. Ja. Maar ik ben echt in afwachting van dat het uitkomt en dat we weer een hele hoop spelen kunnen. Dus we staan voor de komende week weer wat optredens gepland. Dus daar heb ik wel heel veel zin in. Maar wat de plaat betreft heb ik het heel rustig. Ja. Wanneer bist je weer op de radio? Wanneer jij we die weer? Mandy. Men je weer? Ja. Nou, die heb die men je weer. Ja, want dan. Oké, mooi. Doeg. Nog even hier, denk voordat we naar het nice gaan. Hoe laat weer ik alweer? Zo'n oer. Vind je woorden, hè? Vind je worden? Leuk dat we weer een M met pak on hier. Ja, nou, ik denk dat het maar even zien laten hoe het er dan uitziet. Fantastisch. Goed zo, dankjewel.